Dat is verschrikkelijk. En dan nu het toffe wetdossier van Carlo Boshart. Carlo heeft een nieuwe keuken besteld. Hij is zelfs een paar dagen de deur uitgegaan om niet in de rotzooi te hoeven zitten. Dan besluit hij een kijkje te gaan nemen om te zien of alles naar wens verloopt. Oh, wat een ellende. Hallo. Goeiedag. Gaat het? Ja, prima. Hi, hallo. Hallo, hi. Is Jochem? Wordt het dan wat zo? Ja. Gelukkig. Is de keuken niet? Is de keuken niet? Nee. Hoezo? Staat er mijn tekening? Hey, maar ik heb een hele andere keuken besteld. Hele andere keuken? Ja, niet weten. Ik heb dit doorgekregen hier. Mooie tekening. Ja, maar dat is de omtrek klopt wel, maar de messing... Er zijn hier ook op accessoires staan. Die dingen kloppen niet en die dat verschrikkelijke Corrie Koning zwart, dat is... Corrie Koning zwart. Die heeft gezegd dat hij deze keuken erin moet zetten. Ja, die is hier aangeleverd, dus dan neem ik aan dat dat anders zal... Ja, dat zijn maar niet dat verschuwelijke witte mensen. Nou, dat weet ik niet. Sommige mensen vinden dat mooi, dus... Nee, dat maakt me ook helemaal niet uit. Dat gaat helemaal op jullie niet, maar dit is helemaal niet de afspraak. Jongens, ik hou absoluut niet van messing ook, dus dat moet echt... Moet er gewoon nu echt ook uit, dus... Messing? Anders zit vol met messing. Je hoeft niet door te gaan over met de keuken, want dat moet er gewoon allemaal uit. Nou, dan moeten we eerst gaan bellen en zo. Zo, dan heb ik de hele dag voor niks hier gestaan. Nee, het is voor u ook heel erg, maar het is gewoon... Zeg maar gewoon Theo. Hè? Zeg maar gewoon Theo. Nou, dan moet ik even bellen en dan... Kutkeuken in één woord. Dan goed. Nee, het hout is goed, alleen de messing is verschrikkelijk. En ik ben hier pas verhuisd en ik heb nu... ben al weken om al dat messing eruit te slopen. Ja. Ja, dan moet ik even gaan bellen naar... ik ga ook even bellen. Rayonleider en dan... Nou, wacht maar. Kijk, ik heb hem hier staan. Ik heb hier messing knopjes en messing dingen die echt afschuwelijk zijn. Ja, dat kan dat ik niet. Ja, dat is mooi. En een zwarte doodsmisachtige tafel. Oké, okay. Hoi. Ja? De Rayonleider, die komt er zo aan. Die is hier in de buurt, die had ik net aan de lijn. Dus die is binnen 5 minuten hier. En dan... Ja, maar hij moet gewoon de keuken moet gewoon gelijk uit. Of die dingen moeten er gelijk af. Ja. Want die plaat, hoe lang heeft u... Ik heb die 2 nachten hier niet geslapen omdat ik dacht dat de keuken klaar was. Maar hoe lang gaat het duren om weer een nieuwe keuken in te zetten ook? Nou, dat kan wel eens lang gaan duren. Dat moet allemaal naar Duitsland komen. Ik weet zelfs 2 maanden niet zoet. Normaal levensreis van keuken. 8 tot 10 weken. Dat is helemaal normaal. Nu hebben we hem ook 8 tot 10 weken geleden besteld. Keetje koning. Maar ik zit niet schreeuwen nou. Ik zit 2 maanden te wachten op een keuken. En ik krijg nu een zwarte keuken met gouden dingetjes. Messing. Ik hou niet van messing. Die is hier. Ik ga hem even geven. Mijn vader. Vraag even wie het geregeld heeft en of mama er is. En bel dan even op de poort als je wil, pa. Dag. Goeiedag, Matteo. Ja, ik weet het niet. Ik zet neer wat ik binnengekregen heb. Ja, ik regel wat ik binnenkrijg hier, dus... Nou, ik heb alleen een tekening, er staan geen type nummers of wat dan ook op. Wie komt er nou hier? Een bed. In het bed moet hij naartoe. En vraag mama even, pa, ik kan het voor mij niet zien, ik heb 2 shows niet opgenomen. Oeh. Dat is nog goed hoor. Huh?
Die zit kijken, maar het komt allemaal goed. Nou, dat komt meestal allemaal. Dus, als het laatste wat ik doe, ik ram die knop eens eraf. Met een maandje zit je weer in. Twee linkerhanden, dat maakt niet uit. Hallo? Ja? Hier nou? Ga je bijna? Hoi. Hij is even op het toilet, dus. Wat is er aan de hand? Nou, hij zegt dat hij dit niet besteld heeft, dus. Wat is Roel dan, die stuurt? Roel, hoi. Hoi. Hoe is het? Hoi. Carlo, hi. Mooi stropdas. Dankjewel. Dat is voor smaak, maar die keuken niet. Dankjewel. Wat is er aan de hand? Het is toch niet zo erg? Ik zie het probleem niet. Kijk, weet je wat het probleem is? Wij hebben gewoon alles wat hier staat, hebben wij... Ja, maar natuurlijk, een kant is komen natuurlijk, dus het is wel dat erg. Begrijp ik, dat begrijp ik. We komen er ook voor uit. Nou, daarom. Maar wat stoort je nou uiteindelijk dan? Wat is, nou, het is hij komt net niet los, hè, maar het is verder een grote nichtenkeuken, wat heb ik jou nou? Ja. Als ik het niet wil, dan wil ik het niet. Dus als ik het niet wil, dan betaal ik het ook niet. Want ik heb het niet besteld, dus ik weet niet wie zich heeft voorgedaan als mij om deze keuken te bestellen. Dat klopt gewoon niet. Op de zaak is dit allemaal afgesproken en we hebben hier gewoon ook nog wat extra dingen gegeven, zie ik, die er dus niet afgesproken zijn. Bijvoorbeeld net zoals die lampjes en zo. Die wordt er trouwens ook nog bij. Ja, maar dat zou ik niet om de doodkist willen, die lampjes. Nee, ik heb het echt niet besteld, want ik heb ook niet deze mensen niet besteld. Het is echt, vind ik, een hele afschuwelijke keuken. Dit is ook mensen geweest. In het oude huis, dat ik allemaal wit moeten maken, al die dingen eruit doen. Maar ik zie wel. Ik hou niet, ik vind andere avond leuk om te draaien, maar niet om in mijn keuken te hebben. Nee, dit is met alle respect, maar ik wil gewoon dat het eruit gaat. En als jullie het niet doen, dan moet ik iemand anders zorgen dat het er geraamd is. Maar ik vind gewoon, aangezien jullie het erin hebben gezet, wil ik gewoon dat het maar die stroomkeuken, die wij vinden pas, als ik het eerlijk mag zeggen. Ja, ja, maar die stroomt daar zo, maar dat vind ik dat schuldig. Ik, nogmaals, ik vind het een mosje, maar er is één groot probleem, als die eruit gaat, kijk, dat is het probleem. Ja, ik haal ze dat is het probleem, het duurt ongeveer, want hij staat ingepland op, tot wanneer, ik denk misschien wel tot begin juni. En dan kunnen we gewoon niks aan, dat is wel vrij vervelend. Even kijken. Godverdomme. Ja, en er komen natuurlijk nog kosten bij, hè. Meneer Bosdas, dat is ook... Maar de kosten dat ga ik niet betalen, want jullie hebben gewoon een foute keuken erin gezet. Anders ga ik mijn collega's van ook dat nog bellen. Nou, ik denk niet dat nodig jongens, is. Jongens, ik wil niet lullig doen of wat dan ook, maar die keuken is gewoon niet goed. En ik vind gewoon dat het blad eruit moet. Het blad moet in ieder geval uit. Ja, maar dat blad en dat heb ik ook ingekregen, dus als het blad erin gaat, dan kan het blad er ook uit. Een van de mensen van het team en hij is eindelijk is hij zelf het slachtoffer. Zo, daar was hij dan. Oh, ik wil niet meer. Hij is dood. De paard. Afrok. Op. Ach, zo niet.